de proefwerkweek voorbij is! Yes, iedereen doet hier zijn ding. Luister allemaal naar de rap van de King. Hé hey man, kom er maar in! Zijn jullie er klaar voor? Ja. Oké, dan gaat hij dan. Discriminatie! Hey, hey! Kappen nee, kappen nee! Basta, discriminatie! Hey, hey! Ik ben een Marokkaanse Nederlander, maar toch word ik gezien als een buitenlander, buitenstander. Er wordt rot Marokkaan gespoten op mijn lokker. Wanneer gaat dit stoppen? Wannabe rocker, we noemen het wel een multiculturele samenleving. Sommige mensen roepen maar, vergeten één ding, mensen kwetsen. Op je ras, geloof, geaardheid, het maakt niet uit of je homo bent. Je bent vrij, soms weet ik niet hoe ik mijn pad moet bewandelen. Moet ik droevig zijn of hardhandig handelen? Gelukkig heb ik vrienden die er altijd voor me zijn. Daarom staan Dave en ik altijd op één lijn. Discriminatie, hey, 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 iedereen. Hey, discriminatie, hey, hey. Maar ook echt dorst! Hey, hoe vond je van mijn optreden? Ja, was vet. Iedereen deed echt geweldig mee. Zo krijgen we de discriminatie de wereld uit. Nou ja, we beginnen op de spagaas natuurlijk. Hè. De sukkel die mijn kluisje heeft bekliederd, moet zich schamen. Maar ook echt diep, diep schamen. Klopt, ja. Ja, wat een sukkel. Ja. Ja, nee, maar die persoon, die schaamt zich echt enorm. En ik wou dat hij terug kon draaien. Precies. Ik was het. Ik heb rot Marokkaan op je lokker geschreven. Ik was het. Het is geen grapje. Dave, kom op. Je bent echt goed. Hij zegt dat hij mijn kluisje heeft bekleed. Het is goed. Hij is echt grappig. Echt niet. Dat heeft een of andere racist gedaan. Dave is geen racist. Nee, Dave, kom, hou op. Kom, we gaan naar Hamburg. Nee, maar ik maak geen grapje. Het is echt waar. Dave, het kappen nou. Nee, maar ik was het echt. Ik heb rond Marokkaan op je lokker geschreven. Je bent mijn beste vriend. Ja. Maar zoiets doe je toch niet? Nee. Maar het spijt me ook echt verschrikkelijk. Ja, echt.